Petra Dassen, burgemeester van Kerkrade. Hartelijk welkom in mijn programma Creatief met Vleugels. Dank je. Ik weet wem ze is. We hebben natuurlijk elkaar al een paar keer vanwege het werk gezien. Zou je onze kijker eens willen vertellen? Wie is Petra Dassen? Ja, Kerkraads meisje was. Geboren in 72 in Kerkrade. En hij opgegroeid en met veel pas ook groot geworden. Uiteindelijk vanwege werk ook weer voetje getrokken en nu weer nog meer dan 20 jaar terug. Ik ben enthousiast, ik houd erg van muziek, van leven, van carnaval. Ik ben ook zeer gedisciplineerd. Dus het is een uitdaging voor mij in die programma. Creativiteit is bij mij en Marjans erg ingekaderd. Mijn creativiteit zit in de muziek, dus het tekenen en schilderen wordt allemaal een uitdaging. Maar dus als mijn grenzen wel verleggen, denk ik. En hier ben ik getrouwd met Roger, ook een jongens Kerkrade, uit Haander. En we hebben 2 kinderen, Luca is 18, 19, ik moet een fout maken, 19 worden. Ja. En Julia werd 17. Dus, wow. En wie is het nu om weer terug in Kerkrade te zien? Ja, het is wel heel bijzonder, want je bent dan 20 jaar voetje geweest ongeveer. En dan kun ze wel terug, ja, voetje geweest, de ouderen wonen hij. Ja. Dus je bent allemaal wel, als allemaal de bandje vult, bent allemaal bezoek komen en als ook wel momenten met je maakt. Maar die dagelijks leven speelt zich dan niet meer Kerkrade af. Hè. Dus ik ben gaan in Zaltbommel gewoond en in Reuver. En ja, als ze nu terugkomt, is het een beetje alsof ze een hele periode overstieg, zo'n beetje. Hoor. Want dan kunnen ze nu tegen, oude buurvrouw, oude vriendinnen. En dan pakt ze draad om op. En dat is heel mooi, omdat ze dus terugvalt op dit. Want wie ik burgemeester in Reuver en Bezelwoerd, kan ik daar jengen. Maar hij komt terug, hij komt heen en hij bouwt ze eigenlijk voort op dat wat ze nog weet en wat ze kent. Tegelijkertijd is de stad ook zo veranderd. Ja. En zoveel, ja, vind ik wel, ten positieve. En ik denk dat we daar met z'n allen veel stootser op moeten zien dan verzunt. Er is echt heel veel gebeurd. Het is een mooie stad met ook nog uitdagingen. We hadden nog echt wat te doen. Maar we moeten ook die schijnkanten zien. En ik zie dat wanneer ik terugkom. Ik denk, wauw, wat is hij alle nu? Dat is geweldig. Wat doet u alle nu voor je? Ja. En dat is heel mooi om daar wel in terug te komen en daar ook een kleine bijdrage aan te leveren. Ja. Nou, aan die enthousiasme zal het net liggen. Nee. Ik vind het ook echt super knap, weet je, al helemaal op de hoogte bent van een heleboel wat mensen doen, wat de stad bezighoudt, et cetera, wat speelt. Dus de complimenten daarvoor. Ik heb dich natuurlijk een aantal keren al gevolgd op bijeenkomsten. Ja. En, datzelfde enthousiasme, dat geeft je dat denk vast je. en zeker op dat dag laten zien. Ja. Du kiest van mij een scholk. Ja. Zo nummer voordat hij in dat Kerkrade. En een schotsel. En, oh ja, het is net scholk. Ja, ik ga nog maar heen schotsel je zei, maar misschien had je toch verkeerd. Ja, soms bleer hij soms ook even angst wie. Dus dacht je wel dat ding. Mag ik Petra zeggen voor de rest van de sessie? Ja. Dan ben ik een commentaar. Zo'n kleurtje hoor. Zal ik me daar met het vastmaken? Het Jansjood. Het Jansjood. Ja, daar. Let's start the show. Let's start the show. En nu darf ik doen wat ik denk dat ik moet doen. Intuïtief. Oké. Nou goed, dan beginnen we ons wel. Beginnen eens met het groes. En dus had er een beetje wasser, hè? Toch? Daar werd het absoluut schmerig. Ja, dan moet ik iets... Oké, en dan pak ik me dat zo vast. Is dat de bedoeling? Met zijn echte kunst, kijk, dat luchtje, dat is dat zo, hè? Oppassen met die schoenkleed. Wie donget dat nu wel? Oh, wie, dan ben ik al zo donget dat. Yes. Ja. Kijk, doe kan het al niet meer liggen. Intuïtief. Oeh, dat is wel smeug geworden, hoor. Ik ga niet nooit dat. En toen denk ik aankleed af dat je wonder durf doen of wat? Du magst alles. Dat zagen ze niet vaak tegen mij, dat ik alles darf. Dus. Du bist nu met vleugels. Oh, dan ben ik allemaal... Ben ik mezelf, dan zou ik gewoon allemaal netjes in die lijnen. Nu probeer je eens angst wie angst. Oh, ik moet me echt... Ja, vind ik echt heel moeilijk. Ja, niet denken is oeschalten, hoor. Dat is echt een opgave. Kijk, het lukt bij ons nu nooit om niet te denken. Het is precies. Magisch, als ze er impulskens voor liggen. Dan kan ze zichzelf enorm verrassen. Ja, denk ze. En mij dan. En de kijker. Ja, maar ja, en dan nu. Ik blijf toch allemaal in strepen denken, hoor.
In strepen en in bolletjes en in kleurtjes. Had ik geen voorbeeld? Nee hoor. Dat zou tegen de theorie indruisen. Ja. Maar dan kent me wel nog geen kunstlerische inspiratie geven nu, want de impuls is bij mij immer in strepen en hoewel het er ook nog geen angst toe. Nou, dan ga ik dich plagen. Ja. Leg het de blaadjes neer. Ja, je is me plagen. Ja? Ja? Dat is echt een beetje vervelend. Leg het op een zeer neer. En dan geeft ze hem 3. Ja, maar wanneer ik hem zo drieën, oké. Ja, welke kant. Als het maar een anger is, of iets het childeren was. Dat is, dat is wel nou, dan heb ik toch alweer een ander perspectief. Maar je kent natuurlijk ook in ik ga vroeger allemaal een trauma op de tekenles, want ik ken het zegenen. Dus ik ken alleen maar lijnen of figuurtjes, of ik ken niet gaan. Dus ik ken alleen maar bolletjes of kruisjes. Maar ik moet niet denken, ik weet het. Ja, het grappige is dat heel veel dat immer zagen. En dat blijkt dus inderdaad een trauma te zien wat voor toch dan al heel vroeg oplopen. Hè? Dat er al meteen een oordeel over is geweest, wanneer ze die eerste streken zat. Hè? En dat vind ik zelf een beetje jammer, want het is ook deels een vaardigheid. Hè? Het is een oefening, en dat kan ze ontwikkelen. Hè? Maar ik herken het wel een beetje, ook bij kinderen die zeer getalenteerd zijn, maar niet in het systeem passen. Wa? Ja. Terwijl jij daarin door een bepaalde malle molen, jij daarin moet voldoen aan een bepaald ideaal. En sommige kinderen hebben zo'n talenten, dat ze juist in het systeem niet bloeien. En dat betekent dat jij daarin moet dat zegenen, of dat met dat linoleum doet, terwijl sommigen er jij je talent voor houden. Dat bedoel ik. En die vrijheid, die is er dan soms niet. Hè? Dus dat is Kijk, en dat wordt allemaal heel resultaatgericht. En vooral, absoluut voor deze oefening, is het dat het resultaat misschien bijzaak is. En dat ook mijn overtuiging is dat het resultaat, het kunt immer wel goed. Het kunt uit dich, wie puur kan het zien. Ja? En wie schön is het, wanneer ze de impuls was, wat ze nu precies echt perfect is. Dan geeft ze zichzelf gewoon ook verrassen. Want dit zit ook in dich dan. Hè? En jammer dat zeg maar, die resultaatverplichting er immer aangekoppeld wordt. En nog immer werd in opleidingen. Ja, ergens moeten we natuurlijk allemaal een beetje goed Nederlands spreken hè? En de taal beheersen. Maar om nou allemaal een wiskundetalent, dat hebben we allemaal niet. Dus we zouden eigenlijk veel meer naar het individuele kind moeten kijken en naar de individuele mens. Wat kan hij of zij en daar dan mee beginnen. Ja. Maar ja, ergens is het poortje waar we doorheen moeten. En dat zou we eigenlijk iets meer los moeten laten in de samenleving. Ja. Dat zou ik zelf heel erg fijn vinden. Maar ja, ik ben natuurlijk ik werk voor een overheid, die is ook heel erg van de regels. Hoor. Dus het is wel allemaal een beetje dubbel. Soms ben ik zelf ook niet zo van de regels. Het is allemaal een beetje tegenstrijdig. Hoor. Ik vind ook dat jullie zelf ook moeten nadenken, wat is nu wijsheid? Je weet zelf wel mensen te helpen. Maar aan de andere kant moeten we ook wel regels hebben om bepaalde dingen te reguleren. Tuurlijk, en met dat door draaft, dan is dat ook nooit goed. Hoor. Kijk, en als je vanuit die functie tegen dat soort regels in zou schoon, dat zou natuurlijk niet functioneren. Nee, dat is toch een voorbeeldfunctie. Precies. Ja? En die hebben ook een functie in het reguleren van de samenleving. Anders gebeuren er hele gekke dingen. Ja. Maar ik denk wel dat we er soms nog een beetje in doordraven. In regels en protocollen. En wie privacy. Dat is een beetje een privévraag. Ja. Maar ook, geen antwoord is ook een antwoord. Wie gaat ze daar dan privé met hem? Is het dan ook zo dat ze zegt van, die regels die moet ik door gewoon ook in leven? Kijk, je bent als burgemeester natuurlijk ook een beetje een publiek figuur. Hè? Dus het is ook belangrijk dat ze natuurlijk, dan moet ze altijd zichzelf blijven. En dan moet ze net in een keurslijven. Maar ik ben wel een braaf meertje. Ja. Ik hou me netjes aan de regels, bij wijze van spreken. Ik rij af en toe nog wel eens een beetje te hard, maar allemaal binnen de marges. Hè? Dus dat wel. Maar ik hoef me ook geen dwang op te leggen, want ik drink ook geen alcohol. Dus voor mij is het ook geen straf om in een feestje niet te drinken. Hè? Ja. Want ik denk wel, als een burgemeester op een feest of een partijtje is en dan ga je door dicht boekje te buiten, dat er toch wel over gepraat wordt. Tuurlijk. Nou, ik heb dat niet omdat ik dat gewoon niet lekker vind. Dus dat maakt het aan zich wel een stukje makkelijker. Ja. Maar ik heb ook wel eens als privépersoon, als ik dan
In mijn vorige woonplaats hadden we een oude boerderij, die gingen we opknappen. Ja, dan gaat de gemeente zich opeens met van alles bemoeien over wie dat dan ook moet zijn. Hè? En dat wringt toch wel eens dan. En dan vul ik dan ook heel goed met die mensen mee. Ja, dat is fijn. Dat is wat ik dan denk van, daar zou een overheid ook meer met de mensen samen dingen moeten doen en niet tegen de mensen. En er zijn natuurlijk bepaalde dingen die we allemaal moeten respecteren. Maar daarna kan ze ook nog eens met elkaar in het gesprek misschien verder komen. Dan tegenover elkaar komen te staan. Ja. Dus ik moet nog geen wies hebben, want ik vind de wies zit te veel... Kom eens zien. Ja, ik denk dat ik het je in Jans overworm. Ja. Zo. Toen mag ze ook helemaal opnieuw beginnen. Nee. Ik vind dat nu gewoon zo... wat ik bij die allemaal schoon vind, is die klodders. Dat vind ik geweldig. Ja, vind ik echt... Die doe ik meestal met een meisje, dus dat is het voor het laatste. Dan kiest u een meisje en dan is ze helemaal uit in dag. Oké. Maar er zit geen beeld achter, geen beleid. Hè? Dit is gewoon, ja, dat moet ook. En dat wordt ook de oefening, ja. Oké. Wat heb ze met kunst? Ik vind kunst... Of niets? Ik vind kunst, vooral ook kunst en cultuuruitingen, theater, muziek, hè, ik heb dat nodig. Ik vind het heerlijk als ik een mooi muziekstuk hoor of als ik een mooi kunstwerk zie dat me ontroert. Hè. Dat vind ik heel mooi, omdat het zinnen prikkelt. Ik vind het ontzettend belangrijk in het leven van mensen. Dat we geprikkeld worden door een goed boek, door een schilderij, door een muziekuitvoering, door een theater. En dat is ook wat zich weer bevrijdt, hè, om het andere leven ook goed aan te kennen, zeg ik altijd voor mezelf. Hè. Dus ik vind het ontzettend belangrijk. En ik vind het erg dat we in een samenleving leven waar kunst heel vaak als iets elitairs wordt neergezet. Alsof het maar voor een bepaalde groep interessant is. En dat vind ik gewoon heel jammer, want daarmee doen we onszelf als mens tekort. Dat is mijn stellige overtuiging. Daarom ben ik ook vol overgavevoorzitter van het Cultuurfonds, Jeugdcultuurfonds Limburg. Jeugdfonds Cultuur Limburg, sorry, we hebben de naam veranderd. Omdat ik vind dat ieder kind, als het wil, in aanraking moet komen zou moeten kunnen komen met kunst en cultuur. En dat niet moet uitmaken of die ouders het even zwaar hebben of niet. Dat is echt oprecht in de ontwikkeling van kinderen ontzettend belangrijk. Het is ook bewezen cognitief, hè, dat ze dan ook gewoon veel meer dingen aankent. Dus het helpt dich in de ontwikkeling. En daarbij is het nog eens geweldig om met mensen dingen samen te doen. Gewoon alles gewoon vol kleuren, zie je dat? Ja, het is wel een beetje saai, het is allemaal roe. Maar daar had ik dan normaal van nooie daad. Wat huur ik nu? Ja, nee, want roe en wies zijn de kleuren van Kerichroa. En Kerichroa niet in mijn hart gesloten, dat klinkt misschien een beetje pathetisch, maar zo is het wel. Anders hou ik nooit de overstap zo je maat en dat wil ik wel een beetje met symboliseren. Maar ik merk dat keer ik gewoon nu in mijn schilderij een beetje saai werd. Dus ik moet dat direct nog eens met die gaan verkallen. Dan moet je meer schwung nog terugbrengen. Ja. Laat ik maar eens even lekker los. Welke schilderij is het? Want je zag het juist schon, dat ik dat echt kan prikkelen. Of misschien dat het zelfs een bepaalde emotie kan oproepen, hè, bepaalde kunst. Heb je een schilderij in gedachten van een kunstenaar of misschien een muziekstuk waarvan ze zegt van, ja, dat kunt echt bij mij binnen. Ja, dat is van allerlei niveaus. Want ik speel in het Kerkgroot Symfonieorkest, viool, dat is nu al jans lang. En wenn we dan met carnaval een Kerkgroot of Vastelovensslager spelen, dan jeet mij het hart op. Dat vind ik geweldig. Ja. Ik moet op je met een tempo aangeven van kom hij op A, kom hij aan. Want niet jij daaraan was het, dan jeet mij ook wel een beetje het hart op. Dat vind ik gewoon pure emotie. Dan zie ik mijn oma of dan denk ik aan vrouwen wie dat wordt en dat vind ik geweldig. Maar ik ga het ook met zwaarder klassiek. We hadden hier met het KSO ook met de Wibi Soyadi. Wie er nog niet zo bekend wordt, een pianoconcert van Rachmaninoff gespeeld, de Dreide. En dat vind ik ook zo schoon. Ta, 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 ta. Dat kunt zo, dat kunt dat kunt je in de onronen binnen. Heerlijk. Trouwens, ze wordt toen nog Jans in shock, de Wibi Soyadi, is een leuk verhaal. Want ik word toen jeurig, ik word rond 12 mei of zoiets. En dan word ik getrakteerd voor het orkest. Dat wordt natuurlijk onbestaanbaar dat Inge voor het Janse orkest trakteert. Dat doet hij door of niet, zaten zo ongeveer. Dat wordt Janse, ik zeg, ja, maar dat doen we hier altijd. Dat is gewoon normaal. Hoor. Ja. Maar ik ga ben in Oren ik gestudeerd, dan heb ik ook mijn proefschrift gedaan. En wie ik toen, dat was een lijdensweg. In die zin, dat is allemaal met zo'n proefschrift, dat is met
met Höhen en Tiefen. Hè? Nou, uiteindelijk is dat soort afmaats, dat is ook gewoon, de hut erbij is een kunst. En dat was verdig en toen kreeg ik van mijn man een schilderij van de Rousseau uit Maastricht. Oh, prachtig. Uit Maastricht. Ja. En dat is een clown, die vangt luchtbellen. Die en die vangt dan met zo'n net. En dat hoort het vangen van het geluk. Ik vind het een prachtig schilderij, want dat geeft ook aan dat het geluk wat dichtbij is ook moet willen zien en moet kunnen pakken en vangen. Dus ja, dat is op allerlei fronten is dat. Maar wenn kinderen bijvoorbeeld een uitvoering hadden op school of dat ze zo trainen geruurd is, dat vind ik gewoon geweldig. Dus daar het kan van alles zijn. En ik ben meteen aan het crisis bij je, dus dat is allemaal zo. Er hoeft niet zoveel te gebeuren, dan ben ik al... Ik ben zeer emotioneel. Goed, dat is toch prachtig. Ik laat dich lekker even alleen pinselen. En wenn ze emotioneel willen werden, dan laat het vooral lopen. Goed. Ja. Petra. Waar zitten we dan? Ja, waar zitten ze voor jou? Toen keek ze er een beetje tegenop. Toen zag ze van, maar toen het echt wel heel grappig. Toen zag ze echt wie verbegosten. Doe je toch schilderen, maar? Ja, maar goed dat ze dat net van tevoren was. Nee, dat is zeg maar elke dag weer nieuwe verrassingen. Oh, heerlijk, ja. En wie vond ze het aan? Het is, je moet echt over je hen, want het is zo vreemd voor mij. Wa? En mich dan zelf erdoor in, dan ving ik het net jotje hoor en dan leg ik meteen weer een standaard op. Dus, en mensen dan dat even loslezen, is het eigenlijk wel heel erg leuk om te doen. Ja. Oké. En wil ze er een beetje over vertellen? Kijk, net nadenken bestaat toch niet? Dus als je toch gaat bij bedacht, denk ik. Ja, ik ken ik ook niet. Nee, precies. Ik ben nog wel visueel ingesteld, merk ik. Ik ga bewust voor roe en wiesje kozen. Dat zijn de kleuren van Kerkrade. Dat is de stad waar veel verstund. Ja. En ik denk dat die kleuren pak ik. Dat zijn ook de kleuren van het hart. En we moeten met z'n allen toch nog meer hart hebben die stad of stoot op die wiegel zaten. En eigenlijk zie je ook wel een beetje zwart. Dat je natuurlijk ook relief wie de kunstenaar mij gezegd had in de schilderij. Dus dat is een hele mooie aanregung om in zo'n Hollands woord te gebruiken. Maar dat zwart is ook wel een beetje geschiedeniskerig gewoon met de koel natuurlijk. Dat is heel mooi. En wat ik eigenlijk daarna geprobeerd had, je probeert. Er zijn verschillende wegen in dat schilderij. En jij daarin daar zie je een keer gewoon wie hij of zij is. En jij daarin daar zijn eigen pad bewandelen in dat Schönkerkrade. En daar moeten we ook gewoon ruimte voor creëren. Dat is wat ik me erbij gedaan hou. Prachtig. Ja. Als ze dan een naam zou mogen geven, wie zou ze dan nemen? Dat is... Kan ik dich auch noch überrascht? Du hast mich überrascht und dann habe ich dich überrascht. Het eerste wat ik ook. Ik zou zeggen, hats voor de stad, hats. Nee, wacht even. Dus eigenlijk is dat maar de onderlegger. Eigenlijk wat de vrijheid en de ruimte om dat te zien. Dus dan zou ik toch zeggen, ruimte. Prachtig. Ja. En ik denk als aanvulling daarop dat ik dat zelf ook immer zo zie van dat je erin deed waar zijn talent ligt. Ja. En dat kan ook een hele kleine mini dingetjes zien. Hè? Maar wanneer iemand dat uitdraagt, is dat super fijn. Dus niet alleen maar dat, we houden het gaat over die kinderen die op school met dat talent, dus niet alleen maar dat middenpad te bewandelen, wat de meeste lui doen, maar er zijn nog andere wegen. Ja. En dat is eigenlijk die ruimte die zou schön zijn, want jij die een keer gewoon zou voelen en zou kunnen pakken. Ja. Mooi. En als ze dan Inge zou het mogen geven, wanneer zou ze dat geven? Dan zou ik het toch geven aan, dat is ook wel toch aan mijn ouderen. Ja, die dat pad toch wel de basis voor je laten. Ja. En daarna zou ik het dan daarna geven, niet in volgorde van belangrijkheid, maar ook aan mijn eigen gezin. Kijk, het is ook ganz belangrijk dat ze zelf dat pad kennen zien, die ruimte krijgt en dat die ook gegeven werd. Door die ouderen die in de basis gelaten hebben, maar ook door die gezin, wat dat ook mogelijk maakt. Ja. Dus, maar du kiest de ruimte van hun om dit te maken. Precies. En je leert hun door met zichzelf te zien. Ja. En wat ze ook deze in het leven, of ze nu naar de universiteit is, of ze deze met de heng, of de werksboezen of bennen, wanneer dat maar is, waar die passie zit. En ze dat maar eens kunnen doen. En dat hoop ik ook dat veel als kinderen kunnen overbrengen. Van, het is egal welke weg dat ze kiest, maar kiezen een weg
dat bij dich past en wordt ze echt gelukkig van werd. Prachtig. En dan ook nog een weg, want hij had verschillende sporen. Weet je, soms deze een spoor, lopen, een pad en dan is het niet. En dan ook de ruimte weer hè, in de breedte, zo zie ik het ook, dat er ook weer geswitcht moet toch niet, wenn ze op een gegeven moment in die leven tot de conclusie kunnen ze, ik moet je het angst, wie voel je, moet ze ook durven de nieuwe weg te kiezen. Hoor. Dus dan moet ze ook die andere wegen zien. Ja. Dus dat zit er zeker ook in. Ja. Nou, de grote complimenten. Mag ik tegen een knuffel geven? Ja, zeker. Dankjewel. Doe bij Jans Roe. Ja. Dat is creatief met vleugels. Echt waar, ja. Ja, dankjewel. Hartelijk bedankt. Hè? Ja, dankjewel. Doe.